Voor de zevende keer werd bij het Oorlogsmuseum in Overloon Militracks georganiseerd. Een groeiend evenement dat ook dit jaar weer veel bekijks had. Nou, Militracks is een voertuigenevenement, dat kun je aan de achterkant hier ook wel zien. Het zijn Duitse militaire voertuigen, het zijn voertuigen die in de Tweede Wereldoorlog zijn gebruikt. En wij brengen ze eigenlijk uit heel Europa hier naartoe voor dit evenement om ze aan het publiek te kunnen laten zien en ook rijdend te kunnen laten zien. En eigenlijk is dat het belangrijkste element van Militracks, maar daarnaast hebben we natuurlijk ook gewoon nog steeds een groot museum dat ook open is. En er is een grote markt, zeg maar een soort braderie, maar dan speciaal voor liefhebbers van dit soort materieel. 3 maanden lang is er met 170 mensen aan gewerkt om Militracks te laten slagen. Er waren een kleine 25-tal voertuigen te zien, variërend van een troepenvaarhal tot panzervoertuigen. Het bijzondere aan dit soort voertuigen is dat het Duits is en die Duitsers hebben natuurlijk die oorlog verloren. Er zijn heel veel materieel kwijtgeraakt, waardoor er veel minder over is gebleven. Het is vrij zeldzaam spul. Er is gewoon in Nederland heel weinig te vinden, dus als het dan een keer naar Nederland komt, dan trekt er in één keer heel veel volk. En bezoekers die waren er inderdaad veel. Dit jaar wisten meer dan 14.000 bezoekers, wat 20% meer is dan vorig jaar, de weg naar Overloon te vinden. Zij kwamen net als de voertuigen uit alle windstreken. Dus op het moment dat wij weten welke voertuigen deze kant op komen, dan worden er een aantal diepladers geregeld en gereserveerd. En die gaan allemaal aan het begin van de afgelopen week rijden Europa in. En die pikken her en der een panzerwagen of een halve tank op of een vrachtwagen op. En die komen allemaal min of meer tegelijk op 1 of 2 dagen van tevoren hier aan. Ja, dat is natuurlijk enorm voor ons een logistieke operatie, maar erg leuk ook om te zien als dat allemaal eindelijk hier komt waar je dan een jaar voor gewerkt hebt. De organisatie van Militracks is er nog niet over uit of ze het evenement volgend jaar weer organiseert. De energie wordt voor nu gestoken in een verbouwing die begin oktober moet zijn afgerond.